De heid als doemnie, voetbaltrainer of als burgemeester. Dat doen aan deze tafel. Wietse Visser die het in zijn media-rubriek het toe de rol van de heid in het publieke debat. Filmmaker Anne van Slagenen die groeide op als zoon van een Frieske doemnie in Kameroen en hij maakte daar een documentaire over. Goeie, dit is Bient op de dag dat het leger is heil pleit het voor meer en betere opvang van mensen met psychische problemen. De afgelopen periode hadden wij het idee dat er een toename was van het aantal mensen, verwarde mensen noemen we dat op straat. Daar hebben we een onderzoek laten uitvoeren door een bureau en die heeft ook geconstateerd dat het inderdaad het geval is. Wij hebben hier 24 plekken, maar er zijn ook nog andere mogelijkheden. Maar op dit moment zien we dat er zo'n toename is dat uitbreiding nodig is. Ja, Elsa Edens was een van uw medewerkers. U bent zelf directeur van het Leger des Heils Noord. Verwarde mensen zijn er dus veel meer op straat te vinden. Nou ja, we hebben hier natuurlijk het incident gehad met Udo D. Ook iemand die bij het Leger des Heils overnachtte en woonde. Is dat een beetje, komt dit nieuws en de oproep voort uit dat feit? Ja. Allereerst, Udo D. overnachtte niet bij ons, maar hij maakte wel deel uit van de groep mensen die onze dagopvang bezocht. Nou, u kende hem in ieder geval. We kennen hem, ja absoluut. Maar komt het voort uit dat vreselijke nieuws wat daar gebeurt? Dus dat u nu zegt, er zijn nog veel meer van dit soort types? Nou, voordat dit incident gebeurde, zoals mijn collega zojuist al aangaf, heeft het Leger des Heils onderzoek laten doen in het zuiden van het land. En daar is uit voortgekomen dat we toch moeten constateren dat er een behoorlijke toename is van verwarde mensen op straat die gebruik maken van de dagopvang, onder andere van het Leger des Heils. Ja, maar u weet het niet zeker of dat ook zo in Leeuwarden is? Nou, wat we wel zien ook in Leeuwarden is dat er een toename is ook van het aantal mensen wat gebruik maakt van de dagopvang. Ja. En we zien ook dat daar ook verwarde mensen zijn. Ja, wij hebben dat, nou eigenlijk in de herhaling is dit eigenlijk, want Zien heeft dat ook al gemeld, hè, dinsdag. Het is eigenlijk niet in de herhaling, het geeft maar aan hoe belangrijk het is. Ook jullie kunnen er dus bijna niet meer aan. Wietse, daar wenst in de stad, in Leeuwarden, just het meer. Ja? Ja? Is het meer als wat was het wenst? Ja, echt meer. Ze rennen ook bij u gewoon door de straten. Ik kan nooit helemaal inschatten van wat er nou precies mee aan de hand is, maar als het just wel dat er iets mee aan de hand is. En viel u dan onveilig? Nee. Dat net? Nee. Maar u zegt, verwarde mensen, niet helemaal veilig. Want we kunnen ze eigenlijk niet goed helpen. Dus. Nee, kijk, als je verward bent, dan weet je vaak ook niet meer wat je doet. Je moet je voorstellen dat als we het over de verwarde mensen hebben, dat veelal er sprake is van psychiatrische stoornis. Mm-hmm. En daarnaast ook vaak dat er verslavingsproblematiek is. Nou, als mensen en onder invloed zijn en ze zijn psychisch in de war, dan heeft dat zeker ook het gevolg dat daar risico's aan verbonden zijn. En dat kan inderdaad betekenen dat mensen dingen doen die wij liever niet zien. Nee, is het dan ook dat zo'n excess met zo'n Udo D, komt dat dan ook voort uit het feit dat je niet genoeg kan doen? Ja, dat vind ik een beetje moeilijk. Waar wij in ieder geval een grote voorstander van zijn, is dat er meer vormen gaan komen van beschermd wonen. We kunnen allemaal bedenken dat als je op straat leeft en je hebt al te maken met een psychiatrische stoornis en verslavingsproblemen, dat het dan niet beter maakt wanneer je geen goede vaste woon- en verblijfplaats hebt. En dat is er op dit moment te weinig? Dat is er voor deze doelgroep te weinig. Daarom pleiten wij er ook voor dat er meer vormen gaan komen van wonen met bescherming. Ja. Ik hoorde van de directeur van Zien, die zei van nou, het zijn ook vooral jongeren. Jongeren die nu op straat komen. Kunnen jullie die wel allemaal bij elkaar plaatsen? Of kun je die misschien wel bij ouderen plaatsen? Want dat vond hij dus een groot probleem. Ja, nou, je moet natuurlijk altijd heel goed kijken naar de samenstelling van groepen. Je kunt niet iedereen zomaar bij elkaar gaan plaatsen. Dus dat betekent echt zorg op maat. Ja. En is er geld voor? Ja, dat is een groot probleem. Ja. Hè? We worden geconfronteerd met steeds meer bezuinigingen. Het moet anders. Nou, ik geloof dat wanneer we dingen anders gaan organiseren, dat er zeker ook geld vrijgespeeld zou kunnen worden om ook vooral ook deze doelgroep goede huisvesting te bieden. Ja, maar een aanleiding dat er nu meer mensen op straat komen, ook verward, is dat psychiatrische ziekenhuizen sluiten, die schrappen bedden, zeg maar, zoals ze dat noemen. Ook andere instellingen krijgen minder geld. Waar verwacht u dan dat het geld vandaan komt als iedereen aan het bezuinigen is? Wat is het andere organiseren dan precies? Hè? Want als het niet om geld gaat. Het andere organiseren, dan denk ik veel meer aan, kijk, we kunnen op een gegeven moment gaan wachten en zodat het gaat escaleren. Als het gaat escaleren,
wat kost het de samenleving dan? Dan kost het vaak veel meer geld als wanneer je zegt van we gaan toch vroegtijdig gaan we ingrijpen. We willen ervoor zorgen dat mensen goede huisvesting krijgen en zoveel mogelijk toewerken naar het herstel van het gewone leven. En ik heb gezien ook in de jaren dat ik nu al werkzaam ben binnen het Leger des Heils, dat ook mensen die uitbehandeld zijn, uit de psychiatrie komen en van de straat in een situatie terechtkomen waarin meer structuur is, dat dat vaak ook een positieve bijdrage heeft in de geestelijke gezondheid van mensen. Ja, Oké. Nou, ik hoop dat u het geld krijgt en ook de ruimte om die mensen op te vangen. Succes daarmee. Dank u wel. Oké. Ja, een grootvolle beeldarchief, dat hebben wij hier bij Omroep Friesland. En dat is van deze week al voor elke niet toegankelijk. Aanstaan hebben we uw laatste deel uit uw riegen van de Weromrop. Ja, en nou, zullen we het hebben over een film die uitgestuurd wordt bij Omroep Friesland en op het Noordelijk Filmfestival. Want van woens naar Kameroen en waarom. Filmmaker Anne van Slageren die maakt een documentaire over de missiedrang van Sinheid. De hele huishouding die verhuisde daarom in 1963 naar Afrika. Maar ja, wat wie dat wurg en wat heeft het al hier opsmiet? Nou, die missie Slaggen, zo heet die film, die is van 3 november al te zien op het Fries Filmfestival. Anne, welkom. Even hoe die huid. Kwam uit Woens, Doemni. En die gong in één keer betocht hij, ik maak maar naar Kameroen toe. Wat wie het eigenlijk voor man in huid? Nou, hij is nieuwsgierig en geïnteresseerd in anderen. En ik denk dat hij heel snel aan de gaat dat de wereld groter was dan Wons. En toen hij besloot dominee te worden, dacht hij van, dan doe ik het ook maar gelijk in Afrika. Ja, we zeggen hier een foto hè, van Dijmer in Huid. Leuk, kist eens even zien. Ja. Waar staan er al hier op? Die zus ik? Of? Ja, dat is mijn zus, die is Christa, die is geboren in Kameroen. En we zitten daar op de veranda van ons huis. Ja. Ja. Ja, prachtig. Want toen wiest een peermaand, hè? Toen doet je hem voortgong. Ja. Nou, dat is dan een hele reis, zeker in 63 geloof ik. Dan doe je dat met de boot, ja. Een mooie boot. Ja. En dan groeist hij daarop, hè, in Kameroen. Wat voor herinneringen heeft hij er nog van? Nou, ik was 11 toen we voorgoed terugkwamen. Dus ja, de eerste deel van mijn jeugd heb ik daar doorgebracht. Dus ja, je kunt je voorstellen, tot je zelf 11 was, dan kun je toch vanaf je 4e, 5e jaar beginnen de herinneringen terug te komen, zeg maar. Ja, vanaf die tijd herinner ik het me wel redelijk goed. Ja, ja. Ja, we zeggen nou ook beelden, hè? Het is toch wel een prachtige beelden. Een heel groot contrast, hè? Ja. Hier is het gevoel dat het vreemd wie, dat het oors wie is als een oor? Ja, dat heb je wel in de gaten, omdat je merkt van, ik ben zelf wit en anderen zijn donker. Maar dat komt natuurlijk niet op een bepaald moment. Dat is ook gewoon. Ik zag ook weinig blanken. Dus als ik een blanke zag, vond ik dat ook bijzonder. Ja. Behalve dan mijn ouders en mijn zus. Ja. Maar dat wil niet zeggen dat we het niet waren. Want er waren meer zendelingen in Kameroen. Veel predikanten, ook maar artsen en docenten. Dus we zochten elkaar wel op als familie. Ja. Nou, en dan komt er op een gegeven moment een idee voor een documentaire als filmmaker. En het is ook een prachtig idee. Want ik zal er even een beetje tempo in brengen. Want het is een oer materiaal wat er uitstuurt. Die huid die komt dan uiteindelijk, kom je hem weer waarom in Nederland. En die mem is op een gegeven moment verstoord. En dan weet je hem dat zij een draaiboek bijhouden het van de belevenissen daar. En zij stelt haar de vraag van, is het eigenlijk wel al hier wurgwest wat wij daar dienen hebben? Ja. Dat is dan weer waarom, maar die huid en mijn zus om dat te zien. En we kunnen even zien hoe dat eruit ziet als het dan weer in Kameroen is. Ja, wat kleurrijk, hè? Prachtig. Mooi. Waren er nog mensen die jou kenden uit die tijd? Ja, en dus één persoon was heel speciaal voor ons. Dat was Jean Martin, die woonde bij ons thuis. Dat was de bediende of de hulp. Maar dat was eigenlijk voor mijn zus en mij een soort grote broer. Want we schilden en leefden niet zoveel. En dat heb je wel eens vaker gehoord, dat je dan eigenlijk als kind helemaal met zo iemand opgroeit. Ja. En we hebben altijd contact met hem gehouden. Ook in de jaren dat wij weer al lang in Nederland waren. En toen wij weer terugkwamen, heeft hij meegewerkt aan de film. Hij is chauffeur in de auto en
Hij had de auto van het centrum. Hij werkt bij een soort weeshuis. En dat heeft hij ook beschikbaar gesteld voor de opnames. En dat is de auto waarmee we nu door Kameroen reizen. En dit was ook 2 weken weerzien met Jean-Martin. Ja, en ik zorg ook dat hij houdt, want die had natuurlijk een prominente rol. Het is trouwens een heel soort in het Frans. Knap ik, daar staat het al hier mooi in mijn kist en die houdt ik. Vloeiend, nevens mij. Ze treffen elkaar weer en dan komt die vraag op van... Heeft het nou goed in ja of nee? Zullen we eerst eens even jaren naar wat die mem tocht van die hele reis? Bij het terugdenken aan onze tijd in Kameroen kwam ik tot de ontdekking dat Kameroen niet ver weg is, maar nog steeds volop aanwezig. Ook denk ik nu dat mijn verblijf in Kameroen waarschijnlijk nauwelijks van waarde is geweest voor mijn omgeving daar. Maar dat het land, de kerk, de mensen ginds voor mij zo belangrijk zijn geweest. Dat ik niet hen, maar dat veeleer zij mij gevormd hebben. Ja, ik kan horen fragmenten die het in de film te zien binnen. Twijfelt ze dus aan die missie? Maar ja, dat is dan de hamvraag. En waarom? En is de missie slagen, ja of nee? Ja. Nou, of was het net verklappen? Nou, misschien ook niet helemaal, maar het pakt vaak anders uit dan je van tevoren denkt. En wat mijn moeder ergens gezegd heeft, en dat zit niet eens in de film, maar dat sluit ook aan met wat ze zegt. Ze zei van helpen is eigenlijk vooral luisteren. En als je erheen gaat met het vingertje en je gaat zeggen van zo moet het... Ja, dan kom je vaak van een koude kermis thuis. Maar zo zei ik wel, ja, wat heb ik hier eigenlijk dien? Zie je niet lang hek je west en het is nog steeds een eer. En het gaat nog steeds niet goed met het loon. Ja, maar in het begin van de film laat ik de ambassadeur van Kameroen aan het woord, de vrouwelijke ambassadeur. En die zegt van ja, maar we zijn wel zoveel jaren verder. En ontwikkelen duurt lang. En dat heb je niet in een paar jaar gedaan. En zij heeft wel een hele belangrijke bijdrage geleverd. En daar zijn we heel dankbaar voor. Ja. Ja. Maar als dan over omzist op zo'n idee van die huid en ik van die mem om daarheen te gaan, kiest hij het begrijpen wat hij woe en dat je bij mij sleept daarin? Ja, nou ik ben er natuurlijk heel dankbaar voor. Ik ben heel blij dat ik daar opgegroeid ben, want het is een stuk van mij geworden. En dus daar ben ik heel dankbaar voor. En nou, ik begrijp het wel. Als een persoon is hij iemand die toch wel het avontuur opzoekt op een bepaalde manier of geïnteresseerd is in andere culturen. En wat van de wereld wil zien. Zo is hij daar terechtgekomen. Ja. Er is in Nederland nu natuurlijk wel een beetje de tendens dat ontwikkelingswerk is eigenlijk gewoon weggegooid geld. Hè? Dat hoor je sommige mensen zeggen. Ja. Is dat ook een reden geweest om zo'n documentaire te maken? Ja, zeker. Ik denk dat kijk, de toenemende kritiek erop, en dat wil ik niet allemaal wegwuiven dat de kritiek nergens op slaat, maar ik vond het ook wel een beetje makkelijk om te zeggen van oké, ontwikkelingswerk was eigenlijk een vergissing. En als je dan ook nog, als ik vertelde dat ik de zoon was van een zendingspredikant, dacht ze ook nog, heeft ook nog die arme zwarte mensen heeft die bekeerd. En toen dacht ik mezelf, ja, maar dat weet je eigenlijk gewoon niet zo goed waar je het over hebt. En mijn vader is nu 81 en hij maakt trouwens deel uit van een hele generatie die daar gewerkt heeft, ook van Nederlanders. En ik vind dat die mensen zelf een stem moeten hebben. En ik ben gewoon dicht bij mezelf begonnen, bij mijn eigenheid. Ja. En ik zeg van oké, laat je maar vertellen. En mijn moeder ook via de brieven van hoe het is geweest. En ik wil niet zeggen dat ontwikkelingswerk altijd succes is en dat er niet heel veel dingen fout zijn gegaan. Maar het is toch te makkelijk om te zeggen van we doen er maar niet aan, want het is water naar de zee dragen of het maakt de mens hulpafhankelijk. Ze gingen er wel voor 3 keer 3 jaar heen en ze woonden daar tussen de mensen. Hè? En dan kun je niet zomaar zeggen van dat was een vergissing. Nou, dus dat vind ik niet. Nee, maar nou, voor elk die het weten wil hoe het eindigt en of die missieslag is. Hij is te zien van 3 januari zo ek bij Omroep Friesland. Ja, wil je nog eens een keer die beelden waarom zien van de slachtenmarathon of van die fietsenelverstedentocht? Het kind nou. En dat kan op Weromrop, dat is het nieuwe digitale televisie-archief van Omroep Friesland. Hartstikke leuk om daar even op te sneupen. En wat je er onder andere waarom vinden kunnen, is dit programma. Wietse, 4 januari is Nieuwtje Zon. Ja, de Alversterrentocht. Alversterrentocht, ja, daar is hij. Ik ben Klasine Hofstee en ik wie een jochentje zoon, jochtig verslagjouwer. En toen weet ik de Alversterrentocht. Als de riedersmaas van het Fik naar de Zwettehaven draven, dan is het huttenreden zonder binnen, squon aan de kant gooien en voort. Nou, die squon die worden met kroon vol herombracht naar het Fik. En ze liggen hier achter mij en het is een gigantische bende. Ik zie het net ergens
op het ijs bij Bethlehem of op een stempelpost in Dokkum. Maar ik mocht het al in mijn maatje vanuit het vak. Dus ik heb een heel soort Elfstedentocht van binnen bezoeken. Hoe vind je jou ooit jouw schoon erom? Nou, als ik die eruit zit, moet ik geloof dan je niet meer thuis komen. Maar je heel weer wat aan de voeten, wat is dat? Ja, maar dat kan je organiseren. Je hier gewoon bij de finish ik een schoon staan. Ja. Wat ben jouw toek? Nou, dat weet ik niet, dat leer je zo langs mijn handbal. En zo sting ik dus bij die enorme Mount Everest van Squam. Nou ja, en sommigen die waren volgens mij toe genoeg om te denken, ik doe mijn oudste gimpjes aan. En let die Squam maar. Dus er zit een heel soort hele oude Squam tussen. Maar er waren een paar, die wonen hun Squam erom. Hè. Nou, dat was onbegonnen werk. De hele dag gezellig, wat gewoon 0 uur al. En wij hebben 2004 de eerste meester in de huis. Die zie ik je voor in de auto zitten, dan hebben ze erop, dan is alles mooi maken in de televisie. En later ben je hier aan de wal tegengegaan. Ja, perfect, prachtig. Wij gaan een hele dag in het vak. Ik wil op een gegeven moment naar buiten. Dus toen, op een gegeven moment wie mijn changed, die zie het erop. En toen ben ik nog mijn orenverslagjouwer, Jouke Alga, die had toen letter changed. En die ging nog voort. En toen zei ik, oh Mike, alsjeblieft maar die maai. Al is maar om even op dat ijs te staan. Ja, en ik sta hier nu in de buurt van de Blikveert in het beeld. Een van de dreestepunten op een route van Zels. Dan gilt dit een lange karavaan rieders om je voorbij. Ze hebben het zwier, ze hebben een soort spul, maar de hudde wien. Het wordt zijn windkracht 5. En ik had een prottenlijst van de lange squort die je midden terug het ijs rent. Hij moest toen reportages maken over ze is met de allerlaatste mensen die nog aan het rieden waren. Dus hij ging mij met de bezemwagen. Ja, hier zit ik nu achter op Karken, op de Biersembouwen, op zoek naar de laatste reetrieders. Het is zelfs gevaarlijk, want de rieders hier leesbloe aan de kant. Daarom heeft dit machine grote lochten en iedereen die er een luidt, die wordt mooi om. Daar hebben we nog nooit op ziek. Het is een aparte ervaring. Ze krijgen hier nog 2 reetrieders zelfs achter het Karken hingen. Redden jullie het? Hoe laat sluit Dokkum? Hoe laat sluit Dokkum? Ik dacht 10:30. 10:30. En het is nu? Het is nu 9:15. Dat weet je niet meer. Dus toen heb ik dat toch nog even maken. Dus dat was natuurlijk al een fantastische sfeer. Het was zo mooi weer zoals het weg gebeurt. Ja, Klasina, we wilden het net. Laten we het daar net toe hebben, Wietse, want dan kunnen we wel de uitdreven door. Wietse, die mediarubriek, wat is er wat hier voor? Hij is nou wel besprokkelen. Ja, ik had Aaron weekend weer protation. En nou, wat wel concluderen is dat in ons land ook een protte onrest is. We hebben natuurlijk uitgebreid van in de media komt die in wordt. En dat brengt mij eigenlijk een beetje op een soort van stelling van dat wij Joerte daar wel wat meer height of mem broeken kennen. En zeg maar dus een soort van vertrouwenspersoon die het wil leeuwen en die het gewoon voor die opkomt als het ware. Hè? En daarmee voor een soort rest waar het, zei dat vroeger ik in de grote gezin die had er dan gesodemieter wie aan tafel dat hij zei van en dan mag je maar even stil horen en ooit is maar even op een gong staan. Okay. Nou, dat gevoel, dat zullen we wel wat meer haar krijgen. Oké, nou dan pakken we de voet dadelijk maar een huid bij. Ja. Misschien wel een paken die de rest verombelt. Als het goed gaat, dan is alles juichend. En als het slecht gaat, dan ben je ogenblikkelijk helemaal niks. Dus daar is absoluut geen balans tussen. Ik heb eigenlijk altijd dingen wat ik voel, wat ik aan moest. Het is heel oorzaak alleen nog op de wereld was wie ik misschien al wel trainer was, maar dat ben ik net. Dus zo simpel is het. Maar het is Heerenveen, het is mijn club en het zit dik in de shit. Ja, Foppe de Haan. Ja, nou ja, het is een duidelijk verhaal. Hè. In de media, ik protten over zijn en over skreun, dat Heerenveen in de shit zit. Foppe zei het zelf. Ja, en wat gebeurt er? Iemand die het DNA van Heerenveen heel dag vertegenwoordigen, die wordt in feite omgesteld als een soort van hype. Eigenlijk voor de club, maar met name ook voor de jongens die het op het veld dwam hadden. Ja, en helaas voor mij als Cambuur-supporter is dat 2 weken te betiet is dat gebeurd. Want hij krijgt op een of andere manier de zaak toch weer aan de gong. Nou, maar een soort van huid en memachtige geleerd of zo? Ik denk A is er het respect voor hem. B had er natuurlijk de kennis en de kunde en kinderen het oerbrengen. Ik bedoel, het is natuurlijk ook een oud meester. Hè, dus hij is ook goed in het oerbrengen van materie.
En hij weet jongens op die manier te motiveren dat ze toch krijgt wat hudder in uit de tjenstander ronde snijden. Dus ja, jammer. Ja, maar nou, en mooi voor Jervin. Ja, mooi voor Jervin. Ja. En mooi voor Fopek, want die genieten er natuurlijk heel erg van. Maar er wie nog meer? Heiten en dan meer de Borger Heiten. Klopt. Iedereen heeft in dit land gelukkig het recht op vrije meningsuiting. Ja, maar dus je mag precies... maar eigen volk eerst. Het voelt ook niet goed. Ik ben nu even met 100 gasten geconfronteerd op een hele positieve wijze. Ik wilde ik voor Hardenwijs, ik ben gastheer. Ik ben burgemeester voor iedereen en mensen die dit zeggen, mogen dat zeggen. En mensen die problemen hebben, neem ik serieus. Dit doet zich kennelijk voor. En dan moeten we zorgen, denk ik, dat we er met zoveel mogelijk verstand mee omgaan. Kalm dat het geweldig. Maar we stralen het uit maal kwart dat we dit zo maal kwart oppakken. Ik heb liever dat meer mensen laten zien ze zijn welkom dan niet. Maar zolang een demonstratie netjes is, hoort dat juist bij onze rechtsstaat en daarom komen ze ook hier. Ja, de burgervader of burgerheid. Er is natuurlijk internationaal op dit moment wel een discussie gaande van moet er net meer macht bij de burgervader komen, bij burgermasters komen. Omdat ze zeggen, nou, ideologieën die men wat uitwerken. Nou, we hadden zelf ook in de Tweede Kamer. Daar is ook het gevoel van, nou, mensen zijn meer ontpraten voor hun eigen partij dan dat ze nou het landsbelang echt daadwerkelijk zien. Of het zij is, dat liet ik even niet midden, maar dat is wel een gevoel. En het zou wel mooi wezen als een burgemeester als een soort van vader van zijn omjouwing een grotere rol en dat is maar deze trein gebeurd? Maar deze trein, ja, ik vind dat wel maar deze trein gebeurt. Ik bedoel, Vet Kronen, als hem gewoon inkomst, dan zou je net direct zeggen van dat is een soort van vader van een gemeente. Ik bedoel, hij is een beetje mank en hij loont een beetje, maar hij slaagt er toch heel erg in om te verbinden, om meestal maar te verbinden. En daarmee zit hij boven de partijen. En ik denk dat er daar een hele belangrijke rol in jou bij spelen. Nou, Sluiter die had in elk geval de beslissing nam om te zeggen van, nou, er is een bijeenkomst gepland. Ik heb al je geloeden dat dat wel eens op de kop verkeerd kom ik in. Ik stel dat uit. En het mooie van wat er daar ik zei, van het geldt net goed, maar ik doe het toch om in elk geval het zodanig uit te stellen dat aanstaande mensen in huis op een goede manier maar elkaar discussiëren kunnen en dat er dus ook op een goede manier de zaken leidt worden. En ik denk wel dat hij daar op dat staat gelijk gewoon had, ja. Oké, nou duidelijk. De Heiten steeds maar in de media bij het voetbal, de burgemeesters en ik ben zelfs ook nog Heid. En nou, een van ons ben die zullen altijd wat jonger in zijn holle bleef, dat een van zijn broertjes zei. Zeg maar een jaar of 6. En het mooie daarvan is dat er echt zijn hele leven lang in Sinterklaas leeuwen zil. En dat had daar de volgende dialoog met hem leidt. Het heet ook leeuwen. Heidi, ja jongen, wat is dat Heid? Discussiëren. Dan praten grote mensen met elkaar. En dan is het net met elkaar eens. En Heid, wat is racistisch? Nou, dan weet ze witte mensen dat alle zwarte mensen dom binnen. En bruine mensen zeggen dat alle gele mensen boeven binnen. Maar dat is het zei maar dat zeggen ze. Maar Heid, is Zwarte Piet racistisch? Nee, maar dat zeggen ze. Ja, nee. Zwarte Piet is net racistisch. En de muziek Piet net, en pakjes Piet net, en sorry Piet net. En Sinterklaas? Nee, die is hartstikke aardig. Nee, Heid, ik bedoel, bestiert Sinterklaas? Jongen, dat wist al wel. Toen maakt al jochentje hier Sinterklaas op helje. En toen wist dat opie erin zit. En vroeger weer dat paken. Heid, maar hij bestiert wel, de echte Sinterklaas. En als hij komt, ben ik weer de echte Zwarte Piet. Tuurlijk, vent. Do bist weer de echte Zwarte Piet. En dat best nog een heel proteïeren. En al die jaren gun ik die discussierende grote mensen die mooie, onschuldige leeuwen. Prachtig. Witse, tegen dank. Heren. Mooi. Fijn dat je jong verder. Ja, dit weer bent van nou. Ik wens je nog een hele mooie jong verder. Dag. Nou, ik krijg wel energie van Bient. Nou, ik net hard Eimest. Morgen in Biensport, Jillet, Jorrit en Jaap. Zeg maar, de treien J's. Met alles hoe het nieuwe reedrietseizoen. Oké, nou dan kist dan morgen even op de bal. Ja hoor,